Alle mensen in Bolzwart, alle fietsers, een groot welkom hier bij onze nummer 103. Voor sommigen de eerste, voor sommigen misschien wel de laatste. Hebben we er een beetje zin in? Het is allemaal zo fantastisch allemaal. Het is allemaal zo gezellig onderweg en al het publiek. Dat vind ik gewoon fantastisch. Het is voor mij iedere keer weer een uitdaging om mee te doen. Nou, ik denk wel, mijn vader is bijna 80. En de meeste jaren heb ik hem eigenlijk met iemand anders gefietst. Maar ik denk dat op oude leeftijd toch wel leuk is dat je een vader-zoon relatie hebt om samen te kunnen fietsen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dames en heren, ik wens u een hele prettige dag. Denkt u er alsjeblieft aan, u bent met 15.000 mensen op pad. De 24e keer van mij dus. Mooie dag droeg, hoop ik. En een beetje net al de Borrewien, dus mag goed komen. Zo'n eerst als politiemeester, maar dat mocht vanzelf net buiten, want dan krijg je zelf een boete. Dus toen dachten we, nou dan maar eens in die aan. Tripping with my two favorite allies, fully loaded, we got snacks and supplies. It's time to leave this town, it's time to steal away. Let's go get lost, let's go get lost.